Ik ben van Maastricht naar Schiermonnikoog aan het suppen en windsurfen. Dus dit is mijn ene laatste dag. Morgen steek ik over naar Schiermonnikoog. Ik wil zorgen dat afval scheiden op scholen dat normaal wordt. En op dit moment zie je dat heel veel scholen in Nederland nog geen afval scheiden in de klas. In afval niet meer dan alleen papier. En dat zouden ook broodresten, etensresten en bijvoorbeeld plastic moeten zijn. We hebben al wat langere tijd contact met hem. En we zijn zelf ook heel erg bezig om te kijken van kunnen we onze verpakkingen verduurzamen. Dus ik vond eigenlijk wel heel mooi dat hij daar ook zich zo voor inzet. Dus, hij zei ik ben onderweg van Maastricht naar Schiermonnikoog, dus ik kom langs Dokkum. Dus vertel eens wat jullie aan het doen zijn. En toen hebben we een afspraak gemaakt en nu staan we hier. Ja, vandaag super mooi in Dokkum aangekomen en daar was een sub clean-up van de grachten. Er was ook een hele VWO-school op de sub. En daar ontmoet ik Esther Leistra, lokale activist. En samen met haar hebben we een rapport overhandigd aan de directeur van de snoepfabriek in Dokkum. En die maken die kleine Wilhelmina pepermuntjes. Die Wilhelmina pepermuntjes die je meekrijgt in restaurants. En die zitten altijd verpakt in zo'n klein plasticje. En die plasticjes vind je dus echt overal, hè, die plastic verpakkingjes. Niet zozeer omdat mensen ze nou moedwillig weggooien, misschien ook. Maar ook omdat het gewoon, als je ze bij je sleutel stopt, in je zak stopt, je verliest er gewoon. Dus we hebben dat rapport overhandigd. Daarin stond dat er 1500 van dat soort verpakkingen zijn gefotografeerd. Dat hebben we hem overhandigd en gevraagd of daar ook een oplossing voor is. En zij zijn juist bezig om hun verpakkingen om te zetten in papier. En daarmee hebben we dan misschien nog wel zwerfafval, maar het is geen plastic meer. En papier vergaat natuurlijk gewoon in de natuur. Dus dat was eigenlijk een mooi succes. Ik denk dat onze klanten vinden het heel belangrijk. En uiteindelijk, wij zijn een familiebedrijf, we bestaan al meer dan 175 jaar. Dat betekent dat je ook in de toekomst verder wilt. En er is volgens mij alleen maar een toekomst op het moment dat je dat met elkaar duurzaam doet. En alle kleine beetjes helpen en ook zeg maar het terugdringen van zwerfafval hoort daarbij.